Beste kijkers en natuurlijk de SPG-familie. Het is bijzonder om hier vandaag te zijn. En ik ben Patrick Tank, voorzitter van het Surinaams Bijbelgenootschap. Op 3 mei 2021 dan gedenken wij 55 jaar Surinaams Bijbelgenootschap. Dat is heel bijzonder en daarom hebben wij deze mini-documentaire. We willen graag enkele hoogtepunten van het SPG, het Surinaams Bijbelgenootschap, met u delen. Maar laat me eerst een psalm lezen uit de Bijbel. Eén vers, een bijzondere vers. En dat is vers 24 van Psalm 118. Dit is de dag die de Heere gemaakt heeft. Laten wij op deze dag ons verheugen en verblijden. In deze documentaire gaat u meer zien over het werk van het Surinaams Bijbelgenootschap. Ik wens u Gods rijkste zegen toe. Dank u wel. Het Surinaams Bijbelgenootschap is in 1966 opgericht door wijlenbroeder dominee, dokter dominee Karel Zeefuik. Hij had net zijn studie theologie in Nederland afgerond en kwam met een gift van het Nederlands Bijbelgenootschap van 1000 Nederlandse guldens toen naar Suriname. Het eerste kantoor van het Bijbelgenootschap was aan de Herenstraat in het Goede Boek. En Reverend Franklin Romer was de vertegenwoordiger van de UBS, zou je kunnen zeggen, hier. Hij was de secretaris van het bestuur, dacht ik. En hij was degene die vanuit de winkel het Bijbelgenootschap dus ook, gestalte gaf. Met de aanstelling van Reverend Cedric Singh heb je gehad dat eigenlijk de eerste werknemer van het Bijbelgenootschap in voltijdse dienst werd aangesteld. En toen vonden we een kantoortje dat een klein gebouwtje was aan de Waagwegstraat naast Henk van der Voet. De doelstelling van het Surinaams Bijbelgenootschap is eigenlijk, kan ik heel kort omvatten, en eigenlijk gewoon zeggen, de Bijbel voor iedereen. Maar daarbij is het dat we willen zorgen dat de Bijbel iedereen bereikt in een taal dat men makkelijk verstaat en begrijpt. In een taal die eigenlijk spreekt tot de harten, en dat willen zeggen in de moedertaal van elke persoon. En daarbij willen we het aanbieden tegen een betaalbare prijs. En in elk gewenste formaat. Dus als je het nou wil hebben in boekvorm, dus geprinte vorm. Als je het nou wil hebben in audio of visueel. Dat is de doelstelling van het Bijbelgenootschap om het aan te bieden aan iedereen in elk gewenste formaat tegen een betaalbare prijs. De activiteiten die me zo direct voor ogen springen zijn de Grootnieuws Bijbelquiz. Zeker in de eerste periode was ik heel veel met jongeren bezig. Om eigenlijk jongeren te motiveren om de Bijbel te lezen. We hebben dus activiteiten gehad die op promotiegebied. Waarbij de promotor dan in verschillende kerken ging, dus iedere zondag. Om de Bijbel dus aan te bevelen bij de mensen. Maar ik denk ook aan het True Story toneelfestival. Dat is iets dat ik met blijdschap heb gedaan. Daar probeerden we vooral middels toneel, de Bijbel in toneel, jongeren te motiveren om de Bijbel te lezen. Bijvoorbeeld Bible World, wat we mochten opzetten voor kinderen, schoolgaande kinderen. Waarbij we meer dan 40.000 kinderen in 5 jaar tijd hebben mogen verwelkomen. Om eigenlijk de reis door de Bijbel te maken. Hoe de Bijbel tot ons kwam. Ze beginnen eigenlijk vanaf het ontstaan van het alfabet toen men leefde met rotstekeningen.
totdat men in de computertijdperk is beland. Maar we denken ook aan de distributie van bijbelselecties, wat men tegenwoordig traktaten noemt, in de binnenstad, bij christelijke feestdagen eigenlijk in die periode, paasperiode, kerstperiode. Dat trokken we met vrijwilligers de stad in. Verschillende hoogtijmomenten werden dan door het Bijbelgenootschap traktaten gepubliceerd met een gedeelte uit de Bijbel. Draw Your Own Children's Bible, maak je eigen kinderbijbel. En dat project hebben we uitgevoerd zowel in Suriname als in Guyana als in Frans-Guyana. In het Frans, in het Engels, in het Nederlands. En daarmee hebben we eigenlijk vooral geprobeerd om de zondagsscholen te ondersteunen met gratis materiaal. De meer officiëlere dingen, maar die waren ook heel impactvol. Zoals de Pastors Prayer Breakfast, waarbij we voorgangers uit verschillende kerken bij elkaar brachten. Om niet alleen samen te eten, maar ook samen met elkaar te bidden, samen met elkaar te praten over het Bijbelwerk. En eigenlijk relaties aan te gaan buiten de muren van hun eigen kerk. Maar dat hebben we ook gedaan met de donateurs van het Surinaams Bijbelgenootschap. Daar hadden we donors, prayer breakfast. Het was heel chic in Torarica om dan de donateurs van het Bijbelgenootschap daar bij elkaar te hebben. Ook weer iets voor hun terug te doen, maar ook verslag te doen van wat er met hun geld gedaan is. Ik denk dat het bekend is dat als je wil weten over God, is het beste dat er gesproken wordt. De taal van het hart. En de taal van het hart, dat was aan de Boven-Suriname zeker niet het Nederlands. De taal van het hart, dat was het Saramakaans. Dus toen heb ik het project eigenlijk een beetje uitgezet. 4e klas deze boekjes, 5e klas deze boekjes, 6e klas die boekjes. En voorgesteld dat aan het eind van de 6e klas, dat de kinderen dan een Bijbel zouden kunnen krijgen. Een Bijbel in hun eigen taal. En die boekjes werden ook gebruikt wanneer de bewoners leerden lezen. Want er was ook een project om de oudere mensen te leren lezen. SBG Family Day op 1 mei, dat hebben we jarenlang gedaan. En dat was het sportmoment, als het ware, de sportcompetitie voor de kerken in Suriname. Onze main focus blijft altijd nog Bijbelvertaling. Omdat wij willen dat de Bijbel door ieder in zijn eigen taal gelezen en gehoord kan worden. Daarna hebben we activiteiten of projecten voor de gevangenissen. Maar we hebben ook gewoon activiteiten en projecten die we uitvoeren in de binnenlanden van Suriname. Waarbij wij proclaimers ter beschikking stellen. Dat is audio, de Bijbel op audio. Voor de mensen die niet kunnen lezen en schrijven. Voor de mensen die niet in staat zijn om een Bijbel te kopen. En daarnaast hebben we projecten voor kinderen. Het Kids at Risk project, dat hebben we jaren uitgevoerd. Waarbij we de kinderen een schooltas gaven met een Bijbel erin. We hebben daardoor eigenlijk heel veel kinderen de gelegenheid gegeven om ook met een nieuwe schooltas naar school te kunnen gaan met inhoud. U moet weten, Surinaams Bijbelgenootschap was een associate member van de United Bible Societies. Maar op een gegeven moment, doordat we een groei doormaakten, werden we volwaardig lid. Full member van de United Bible Society. En ik vond dat toch wel een hoogtepunt binnen het SBG. Er zijn een paar die naar boven komen. Eén is zeker wel de aankoop van het gebouw van het Surinaams Bijbelgenootschap. Het is een historisch pand. Het was niet goedkoop. Het is op een prime location in Suriname, hoofdweg van Suriname, de Henk Aronstraat. Dat was beyond expectation voor ons, dat we dat zouden kunnen doen. Het grootste hoogtepunt is altijd wanneer je mensen tot geloof ziet komen. Door wat je mag doen. En dat hebben we in Frans-Guyana gezien. We hebben het in Guyana gezien. We hebben gezien hoe mensen die
niets van het evangelie wilde weten of niets van het evangelie hoorde, het evangelie hebben omarmd. Omdat de Surinaamse Bijbelgenootschap gaat over het verspreiden van Bijbel, dan wil ik als eerste hoogtepunt toch noemen de proclamaties van de Surinaamse Bijbel in de grote stadskerk en de Surinaamse Javaanse Bijbel in de Indra Bayou gebouw. Ja, dat is een belangrijk hoogtepunt, omdat het gaat om Gods woord, die vertaald is in de taal van het hart van de Surinamers en de taal van de Surinaamse Javanen. Wat ook een mooi hoogtepunt daarbij was, dat een jaar later, in 2017, toen ik samen met broeder Johannes Materillo in Nederland was, dat we samen met het Nederlands Bijbelgenootschap, op verzoek ook van het Nederlands Bijbelgenootschap, deze Sranatongen Bijbel hebben mogen overhandigen aan de koning van Nederland, koning Willem-Alexander. Maar het bijzondere was het moment dat wij het woord van de koning der koningen mochten overhandigen aan de koning van Nederland. Maar een hoogtepunt is ook voor mij, denk ik, dat we in Guyana in staat zijn geweest om na jaren, meer dan 30 jaar, eindelijk ons eigen pand ook aan te kopen. Ik weet niet als je kunt praten over dieptepunten, maar ik zie een moment bijvoorbeeld voor me. Kijk, Bijbeldistributie. In een periode, het was een periode waarin we probeerden te recoveren, te herstellen van wat wij hebben genoemd later revolutie in Suriname. We probeerden te herstellen. Het was een heel moeilijke periode, mensen hadden geen geld, het was een toffe periode. En Bijbeldistributie, mensen zagen Bijbel niet als hun eerste levensbehoefte, hoewel het wel is. Maar Bijbeldistributie was een hele uitdaging. En dus ging dat niet zo hard. En dat dreigde dus dat bepaalde salarissen niet eens betaald zouden kunnen worden. En dat is meerdere keren gebeurd. Ik weet niet als ik het dieptepunt moet noemen. Maar een van de dingen toen ik, het moet zijn in de jaren 90 of ik weet niet meer welk jaar dat was. Toen zei de directeur, dat was een Reverend Cedric Singh van mensen. Vandaag gaan we, eind van de maand gaan we geen salaris krijgen. Want op een goed moment gingen de zaken even niet goed wat financieel gedeelte betreft. En ik kan me herinneren dat Reverend Deira en ik vaker in het magazijn gingen om daar te gaan bidden. Het magazijn van Bijbels te gaan bidden. Aan God te bidden dat Hij een deur voor ons opent, dat we deze Bijbels kunnen distribueren in dit land. Het ging niet alleen om het geld. We wilden dat die Bijbels in handen kwamen van mensen, maar het was wel belangrijk voor ons salaris aan het eind van de maand. Die moeilijke momenten die hebben we wel meegemaakt, ja. Dat het ons gedreven heeft om te gaan bidden in het magazijn. Toen we ook situaties hadden in de wereld dat het zo slecht ging en er veranderingen kwamen in de wereldbond van Bijbelgenootschappen van hoe men steun gaf aan Bijbelgenootschappen. Dus op een gegeven moment hadden we een tekort. Wanneer we in crisis zitten, denken we meestal altijd aan besparingen. Maar besparingen alleen, daar kom je nooit eruit. Je moet innovatief bezig zijn. En je moet met innovatie en geloof in dit geval, moet je te werk gaan. En de Heer vraagt, Heer, wat moeten we doen, wat kunnen we doen? Ik wil 2 dieptepunten opzommen. Dat was het plotseling heengaan van onze geliefde broeder Orlando Rezo. Een van de minder prettige momenten is het overlijden van een bestuurslid, broeder Orlando. Wat wij eigenlijk nooit hadden gedacht of nooit hadden gehoopt. En het kwam vrij plotseling toen zelfs de voorzitter toen de tijd uitlandig was en hij eigenlijk de vervangende voorzitter was, werd je plotseling geconfronteerd met het wegvallen van de persoon. Dus dat is eigenlijk een minder prettig moment. Het tweede dieptepunt voor mij was dat we Cayenne moeten loslaten.
Cayenne was jarenlang een soort, was onze dochter eigenlijk. Hè? En het was abrupt weggenomen, laten we dat zo zeggen. En dat deed ons natuurlijk een beetje pijn. Maar wij geloven en vertrouwen. God weet precies waarom alles zo moet gebeuren. Het dieptepunt wat ik echt kan noemen voor het SBG is toch wel de pandemie die wereldwijd heerst. De winkel moest gesloten worden. Wij hebben meegemaakt dat bestuursvergaderingen digitaal gingen. Dat hebben we eigenlijk nog nooit gehad in de historie van het SBG. En in dat opzicht heb ik een primeur als voorzitter om dat te mogen leiden. Als oproep wil ik doorgeven aan alle broers en zusters. Het werk van SBG is heel belangrijk. SBG dient de totale christelijke gemeenschap in Suriname. Ook buiten Suriname, in het Caribisch gebied, in Nederland, in Europa. En SBG heeft onze ondersteuning nodig. Ja? God heeft in principe ons niet nodig om zijn werk te doen. Maar God wil ons die kans geven om zijn zegeningen te ervaren. Ons uit te dagen. Alle rijkdom is van God. Ook onze bezittingen. Ook ons geld is van God. En God vraagt ons, willen we een deel wat wij van God hebben gekregen ook teruggeven aan hem om het werk van hem te ondersteunen. En ik geloof, als wij in gehoorzaamheid SBG ondersteunen, niet alleen ons gebed, maar ook financieel. U gaat het ervaren, de zegening van God in uw eigen persoonlijke leven. Omdat we geen kerk zijn als Bijbelgenootschap, geen tienden krijgen, jammer genoeg, is het Bijbelwerk hyper afhankelijk van wat wij individueel overtuigd van het belang daarvan willen geven aan het Bijbelgenootschap. En dat geld is niet te vergeefs. Het is mensenleven reddend. Het is levensreddend. Want heel veel mensen komen niet eens tot geloof door internet of Facebook of online prediking, maar gewoon door het lezen van Gods woord. Als het nou geschreven is op papier of als het digitaal is uitgegeven, want dat doen wij als Bijbelgenootschap ook. Digitaal is uitgegeven in een app. Mensen komen tot geloof door het lezen van een app, maar die dingen ontwikkelen, dat kost geld. Dus ik wil iedereen oproepen, motiveren, join me, want ik ben zelf ook donateur. Ik heb daar gewerkt, maar ik ben nog steeds donateur. Join me in giving, in het geven voor het Bijbelwerk. Want het is toch wel anders dan in de kerk. De kerk heeft een bepaalde steady flow van inkomsten. Maar dat hebben we bij Bijbelgenootschap niet. Het gaat afhangen van u en ik. Als dit Bijbelwerk blijft bestaan, terwijl wat we daar maken, wat we daar produceren, dat is wat door de kerken, uw kerk en mijn kerk wordt gebruikt om het evangelie hier te verkondigen. Ik wil daarom ieder aanmoedigen, geef voor het werk van het Bijbelgenootschap. Want uw gif gaat over soelas. Het gaat kilometers ver. Het gaat over hoge muren. Dus met uw gif gaan we in staat kunnen zijn om veel mensen te bereiken met Gods woord. Al het eerst, weet je, ik hou van automatische opdrachten, zal ik ze het rekeningnummer van het SBG doorgeven. 1106-724 bij de DSB. Begrijp je? En het belang ervan van het geven. Geven voor het werk van de Heer. Want dat is belangrijk. En als je die drive daarvoor hebt, het verlangen om iets te doen in het Koninkrijk van de Heer, is ook vooral, dan gaan we weer terug even naar Bijbelvertaling, dat iedereen de Bijbel mag hebben in zijn eigen taal, weet je, of dialect. Maar dat is heel erg belangrijk. We zijn niet allemaal Bijbelvertalers, we spreken niet allemaal dezelfde taal, maar we zijn zo'n multiculturele samenleving in ons land. En ik ben ervan overtuigd dat het belangrijk is dat iedereen het woord van God in zijn eigen taal heeft. Want zo win je ook zoveel mensen. En dan heb ik het ook over het audiogedeelte.
Je hebt mensen die nog steeds analfabeet zijn, maar ook het Faith bij Hering project heb ik zelf ook gezien bij de mensen van ons in het binnenland, dat het zo gewerkt heeft. Want inderdaad, zoals de Bijbel zegt, het geloof komt door het horen. En niet door het lezen, maar door het horen van Gods woord. Begrijp je? Dan is het belangrijk dat we al dit projecten van het Bijbelgenootschap ondersteunen. En dat ik dan iedereen aanbeveel om een donatie te doen. Soms beseft u niet wanneer u slaapt hoe ver uw donatie gaat. Over rivieren en kreken. We zijn gegaan tot een voor de laatste dorp bij de Aukaners, Gode Olo. We zijn tot het laatste dorp bezig in het Saramakaans gebied, Kayana. Dus ja, ik wil iedereen oproepen om hun bijdrage te doen. Om het werk van het Bijbelgenootschap te ondersteunen. Want u weet zelf niet hoe ver uw donatie gaat. We vinden het heel belangrijk. We zijn echt dankbaar voor alle mensen die ons daarbij helpen. Maar ook helpen in gebed. Ook helpen met een achterban vormen in de strijd die we op geestelijk gebied ervaren. Dat we vinden mensen die ook voor het werk bidden ontzettend belangrijk. Mijn wens voor de Surinaamse Bijbelgenootschap is dat veel meer mensen bereikt zullen worden met Gods woord. En dat SBG mag groeien. Niet alleen in Suriname, maar ook in het Caribisch gebied, ook internationaal. Want ik geloof dat SBG nog niet klaar is. Ondanks dat het straks 55 jaar zijn, het werk is nog niet af. Dat het werk hier zoveel ondersteuning zal krijgen vanuit de Surinaamse gemeenschap zelf. Dat de behoefte aan buitenlandse hulp in feite wordt geëlimineerd. En dat het Bijbelgenootschap hier zo krachtig mag zijn dat op haar beurt zij het werk in andere landen kan gaan steunen. Dat is mijn hoop. Dat God het Bijbelgenootschap naar hogere hoogte mag brengen. En dat meer mensen bereikt mogen worden met Gods woord. Het is 55 jaar Bijbelwerk in Suriname. Het Bijbelwerk is vanaf het begin, al ging het een beetje traag, maar is in stijgende lijn gegaan. Die grafiek heeft zo gelopen. Mijn wens voor het Bijbelgenootschap is dat die grafiek van het Bijbelwerk, dat het zo door mag blijven gaan, dat het mag blijven stijgen. Dat het Bijbelgenootschap in staat mag zijn om met alle nieuwe trends die er komen. We leven in een digitale tijdperk. Ik weet niet welk ander tijdperk komt. Maar met alle trends die komen, steeds on the edge te zijn, steeds on top of it te zijn. Om te reageren en de juiste producten te produceren, juiste Bijbelproducten te produceren voor elke situatie, elke tijd die komt. Welke technologie ook komt. Dat is wat ik wens voor het Surinaams Bijbelgenootschap. Het is een prachtig stuk werk waar ik kan zien, als je toch begint met een zaadje ergens neer te zetten, kan God een grote boom laten groeien. Dus mijn wens aan u echt is dat u de Bijbel leest en daardoor ook beter leert kennen wie de Heer Jezus is. Dat we de Heer Jezus mogen aannemen als verlosser en redder. Het allerbeste voor ieder die nu hier werkzaam is. Maar ook het werk dat ze hier mogen uitvoeren. Dat de Heer ze echt de wijsheid, inzicht en kennis daarvoor geeft. Maar ook als SBG, dat God steeds het SBG die middelen wil geven. Die financiële middelen, die materiële middelen. Dat er nog meer donateurs mogen opstaan, zodat het werk van de Heer voortgang mag vinden. Ik wilde persoonlijk het Surinaams Bijbelgenootschap bedanken voor het prachtige werk dat ze al zoveel jaren verzorgen. En het is niet altijd even gemakkelijk geweest. We zitten nu ook weer in een hele moeilijke tijd, economisch moeilijke tijd. En als je in een economisch moeilijke tijd zit, gaat het Bijbelgenootschap het ook ervaren.
Maar ik wens jullie heel veel zegen toe. En ik kan alleen maar zeggen van mogen de Heer jullie rijkelijk gebruiken. Want Hij komt spoedig. Dat we nog vele jaren in staat zullen zijn om het woord van God beschikbaar te stellen. Beschikbaar te stellen aan ieder in Suriname in zijn eigen taal. En ik hoop en ik bid dat de generaties die na ons komen mogen plukken van hetgeen wat wij vandaag aan de dag zaaien. Dat zij mogen oosten. Het werk houdt nooit op. Het is ook niet afhankelijk van personen of van instituten, want het is Gods werk. Maar ik hoop en bid dat hetgeen wat wij vandaag zaaien, vrucht mag draaien en veel vrucht in ieders hart in Suriname. Tot slot wil ik natuurlijk in de eerste plaats het bestuur en ook het personeel van het Surinaams Bijbelgenootschap heel hartelijk feliciteren met 55 jaar SBG. In de eerste plaats heeft natuurlijk de Heer dat tot hiertoe geleid. En het is mooi om te zien dat het SBG ook in de afgelopen 55 jaar succesvol is geweest. En ik geloof dat samen ook met de Heer en natuurlijk ook de samenwerking met het personeel en het bestuur van het Bijbelgenootschap ook de komende jaren succesvol zal zijn. Als het Surinaams Bijbelgenootschap willen ieder van u heel hartelijk bedanken voor uw ondersteuning in welke vorm dan ook. Als het is middels een financiële bijdrage elke maand, als het is als bestuurslid te zijn geweest of als voorzitter te zijn geweest, maar ook gewoon voor de mensen die ons elke keer weer bemoedigen om door te gaan met het werk. Wij zeggen u heel hartelijk dank voor uw ondersteuning, want zonder u zouden we 55 jaar niet bereikt hebben.